Dogs Behind Bars, dat zijn 3 dames, Marie, Cindy en ikzelf. Een paar jaar geleden hebben wij dit opgericht vanuit de overtuiging dat we graag wilden gaan honden helpen in Spanje. We hebben zelf adoptiehonden van Ginder en we hadden alle 3 het gevoel van we willen veel meer doen dan dat. In Zuiderse landen is de mentaliteit naar huisdieren toe, naar dierenwelzijn toe, volledig anders dan bij ons in België. Honden worden daar op straat gegooid als mensen ze niet meer nodig hebben. Puppies, als die geboren worden, worden op de dag van het groothuisvuil in de vuilzak mee buiten in de vuilbak gezet en opgehaald. Er is een overpopulatie aan honden in het algemeen. Er is een overpopulatie aan jachthonden in het bijzonder. De jacht is een gigantisch probleem omdat ze zoveel jachthonden kweken. En 50.000 honden per jaar worden gedumpt of afgemaakt. Daarnaast hebben we natuurlijk de grote populatie aan straathonden, die maar blijven verder kweken. Mensen die honden nemen en ze niet steriliseren of castreren. Mensen die puppies als cadeautje geven voor bijvoorbeeld 2 koningen. En dan merken van, oh, een puppy heeft heel veel verzorging nodig, een puppy kost geld, een puppy heeft opvoeding nodig. En ze dan uiteraard nadien gaan dumpen. In Spanje maken ze gebruik van perreras, dat zijn dodingstations. De staat subsidieert daar de dodingstations en de gemeente rijdt eigenlijk rond met busjes en gaat straathonden opvangen die naar die dodingstations gebracht worden. In die dodingstations hebben de honden 10 dagen tot hun baasje of tot een baasje of tot iemand ze daar komt ophalen. Komt er na die 10 dagen niemand hun ophalen, dan worden ze afgemaakt. Om ons werk te kunnen doen, dus ons castratie- en sterilisatieproject, hebben wij sowieso de hulp nodig van een lokale dierenarts. Wij kunnen onze producten niet meenemen naar het buitenland. Dus zijn wij op zoek moeten gaan naar een dierenarts die ons daarbij kan helpen. Zo zijn wij bij Antonio terechtgekomen. Niet evident voor een Spaanse dierenarts om zomaar zijn praktijk een week ter beschikking te stellen van 2 buitenlandse dames die hij van haar nog pluim kent. Maar na een beetje aandringen is ons dat vorig jaar gelukt. En zijn wij tot een supergoede samenwerking met hem gekomen. Hij heeft volop vertrouwen in ons. We krijgen zelfs de sleutel van zijn praktijk, zodat we ten allen tijde die praktijk kunnen gebruiken, ook buiten zijn eigen werkuren. Wij mogen al het materiaal van hem gebruiken, zijn anesthesietoestel. En dat is wat wij nodig hebben om dit te kunnen doen. Imagine, c'est tout petit dans une poubelle, dans une poche, enfermé avec un œil jeté. Maribel is een Spaanse wervelwind die op ons pad gekomen is in de loop van ons rescue-verhaal. Zij heeft tijdens deze periode niet alleen voor ons voor opvang gezorgd. We hebben daar mogen logeren. Ze heeft voor eten gezorgd. Ze heeft gekookt voor ons. Ze heeft ons verwelkomd in haar huis. Maar ze heeft ook voor ons voor de logistiek gezorgd. Ze ging continu aan de telefoon met 6 verschillende asielen om een planning te maken voor Anne en voor mij, welke honden er in de voormiddag, in de namiddag naar de praktijk kwamen. Zij ging op pad samen met Cindy om honden te gaan vangen ten velde of om honden te gaan halen naar het asiel en die naar ons toe te brengen. Op een gegeven moment kregen we een oproep over een gedumpte mastinteef op het platteland. Dus Maribel en ik reden daar naartoe, want die zou moeten gesteriliseerd worden. Het was wel een beetje zoeken eer dat we die vonden. En uiteindelijk hebben we ze gevonden aan een huis. Daar verbleef ze of cirkelde ze al een geruime tijd rond. En die mensen die zorgden wel voor haar, die gaven haar water, die gaven haar eten, maar die konden haar zelf niet bijhouden. Ze hebben kippen en ze had een paar kippen doodgebeten. Ze hebben zelf ook honden waarmee ze het perfect deed, maar enkel en alleen voor die kippen konden ze niet bijhouden. Dus dan hebben we besloten om die mee te pakken naar de praktijk, om ze helemaal in orde te zetten, te steriliseren en te vaccineren. En jammer genoeg is het verhaal dan van zo'n mastin dat de asielen voor zo'n honden vol zitten. Die mensen die waren heel aandoenlijk.
Die wilden eigenlijk het beste voor die hond, maar die beseften ook dat die hond niet konden bijhouden. Dus we hebben die meegenomen. Ze wou eerst eigenlijk niet mee, want ze verroerde niet, ze wou niet meelopen. Dus we hebben ze moeten echt oppakken en in de auto zetten. Een mastin is een typische Spaanse berghond. Wordt gebruikt voor kuddes te bewaken. Is heel groot, heeft nog een heel authentiek karakter. En is absoluut niet gemakkelijk voor de asielen om op te nemen. 1, omdat ze zo groot zijn. 2, omdat hun verzorging heel wat vereist. En 3, het zijn ook gewoon honden die niet gemakkelijk geadopteerd geraken. Wat ons altijd opvalt daar, is dat die honden zo gemakkelijk alles ondergaan. In tegenstelling tot vaak de hond er thuis in de praktijk, hebben we toch wel vaak een keer een muilband nodig hier. Ginder, hoe bang ze ook zijn, gebeten worden wij daar niet. Een muilband hebben we haast nooit nodig. Die beestjes die hebben al, denk ik, zoveel meegemaakt. Die hebben ook niet echt een hechting met één bepaalde persoon, een baas, zoals wij onze eigen patiënten hier altijd zien. Dus hoe zij altijd alles ondergaan en veerkrachtig zijn om alles weer te doorstaan, wat ze op die moment ook meemaken, dat verbaast ons telkens opnieuw. Op een gegeven moment krijgt Maribel voor de zoveelste keer telefoon vanuit een fabriek dat daar een hondje zit, al enige tijd, dat we zouden moeten steriliseren. Ze ging daar altijd rond en nu kreeg ze telefoon dat het er was en dat we konden gaan om het op te halen. En blijkbaar was dat hondje daar thuis. Die had daar op een of andere manier haar leven opgebouwd. Die mensen verzorgden die gaven die eten en die gaven die drinken. Die ging mee zelf op de machines, dus die hadden daar echt wel een band mee opgebouwd. Voor ons is het dan op dat moment heel moeilijk om te beslissen van, gaan we dat naar een asiel brengen of brengen we dat toch terug naar de plaats waar we ze gevonden hebben? Omdat ze uiteindelijk daar haar een thuis heeft. Mensen geven haar eten, mensen verzorgen haar, ze wordt daar graag gezien. Dus uiteindelijk was het wel heel fijn als we ze terugbrachten. Dan voelde zo die een hond ontspannen, die herkende van waar ze kwam. En dat was heel mooi om te zien dat hij ook gewoon blij was om die arbeiders terug te zien. Dat staartje begon te kwispelen. Dus uiteindelijk heb je dan wel zoiets van, oké, dat is een goed einde. We hebben hier de juiste beslissing genomen. Dat hondje is beter hier af dan in een overvol asiel waar het mogelijk nog gestresseerder zou geraken. Anne en ik, we zijn een heel goed geoliede machine. De honden komen binnen, ze worden verdoofd. Terwijl Anne de ene aan het castreren is, ga ik de volgende al verdoven. Waar het mogelijk is, proberen we 2 katten of 2 honden samen op de tafel te leggen. Dat we zoveel mogelijk gedaan krijgen op een dag. Op het eind van de dag komt het dan soms een beetje over als prik, prik, snij, snij, naai, naai en next. Maar daar komt het op neer. Ons doel is om zoveel mogelijk gedaan te krijgen.
Op een gegeven moment komt Paco aan. En Paco heeft een eigen asiel, La Guarida. Die heeft een hele lange rit gedaan om 3 hondjes binnen te brengen voor sterilisatie. Dat is een man die alles heeft opgegeven om honden te redden. Hij had een jachthondje mee, een teef, dat jammer genoeg drachtig was. Het is altijd dan een beetje afwachten als je zo'n teefje gaat steriliseren. Hoe ver in de dracht is ze al? Zijn ze levensvatbaar, de puppies, of niet? Dus voor ons als dierenarts een hele pijnlijke zaak om levens te beëindigen. Dat doen we natuurlijk liever niet, zeker geen jong leven. Maar in het asiel van Paco en zijn zus zijn er al zoveel honden dat 10 extra pupjes eigenlijk geen optie zijn. Ze hebben al geen eten genoeg, dus 10 extra mondjes, dat kan er niet meer bij. Het is dan wel geen vakantie echt voor ons, maar we maakten toch geregeld even tijd na ons werk om een terrasje gaan te doen, om iets lekkers gaan te eten en na te praten. Maribel was daar ook geregeld bij en wat merk je dan? De planning gaat gewoon verder. Hè. We zijn eigenlijk verder aan het werk, aan tafel. De agenda wordt er weer bijgehaald om te kijken wat we volgende dag gaan doen. Wij vinden het belangrijk dat de mensen weten waar hun giften naartoe gaan. Dus wij beheren het geld, maar wij geven nooit rechtstreeks geld aan asielen. Wij betalen de rekeningen, zodanig dat we weten waar het geld naartoe gaat. En vooral ook dat alle mensen die ons altijd steunen, dat zij weten waar het geld naartoe gaat. Dit jaar hadden we het geluk om een sponsor te hebben en die heeft ons 2 paletten hondenvoeding gegeven. Die zijn daar ook geleverd geweest ter plaatse, wat dat fantastisch is, want dat bespaart ons een transport uit. Op een avond zijn we met het hele team naar het asiel geweest van Rufo Pato. Dat was eigenlijk heel fijn, want overdag zijn Anne en Marie altijd bezig aan het steriliseren of castreren en zijn Maribel en ik samen op de baan. Dus we zijn heel vaak apart bezig. Meteen bij aankomst hadden wij een ongelooflijk goed gevoel bij dat asiel en bij die man, Juanma. Die runt dat asiel helemaal alleen, na zijn werk. Hij heeft ook alles in het asiel zelf gemaakt. Dus alle giften die hij binnenkrijgt, gebruikt hij om kooien uit te bouwen, om zijn asiel uit te breiden, om de honden een zo goed mogelijk leven te geven daar. Het mooie aan hem is dat hij erover waakt dat al zijn honden goed terechtkomen. En als dat inhoudt dat er een hond minder ter adoptie wordt gesteld, dan is dat ook zo. En dat vind ik zo mooi. Hij vindt het belangrijker dat zijn honden goed zitten dan dat ze allemaal de deur uitgaan. Zo zit er een oude mastin van 14 jaar die geadopteerd kon worden en waar dat hij dan beslist heeft van die hond moet niet vertrekken, dat is hier haar thuis, die is hier gelukkig, dus waarom zou ik die nog laten gaan? Bij Juanma hadden we op het eind van ons bezoek natuurlijk nog een verrassing. Een koffer vol honden- en katteneten. Die man was super blij, want dan kan die weer een tijdje verder natuurlijk. We hebben dat dan met z'n allen uitgeladen. De katten direct gelukkig kunnen maken, want Marie heeft direct een blikje kunnen opentrekken. Toch wel fijn dat je dan nog zoiets extra kan doen als je zo'n bezoek brengt aan zo'n asiel.
Na een hele lange rit komen we aan bij het asiel van Paco en zijn zuster. Paco hebben we al ontmoet eerder deze week, omdat hij 3 hondjes was komen brengen. Hola, ¿qué tal? Hello. Heel wat mensen hadden ons verwittigd voor dit asiel, omdat de situatie blijkbaar heel schrijnend was. Toen we het asiel binnenkwamen, stond mijn hart en wellicht dat van Anne en Marie ook wel even stil. Heel veel honden kwamen spontaan op ons af, waren blij, waren enthousiast. Heel veel honden drongen zichzelf op om aandacht. Er waren honden die niet afkwamen of bang waren. En er waren honden die zelf niet meer opkeken en apathisch waren. De honden die neerlagen en niet eens meer de moeite kwamen doen om dag te komen zeggen. Ja, dat laat toch wel een diepe indruk na. Honden waarvan je ziet dat ze niet verzorgd zijn, die huidproblemen hebben, die zwanger zijn. Honden met schurft, heel magere honden. Ja, dat is gewoon hartverscheurend om daar de situatie te zien. Het is voor ons van zo'n grote impact geweest, vooral achteraf dan, om te beseffen van hoe kunnen we hier in godsnaam gaan helpen. Na alle de indrukken in het asiel daar, kregen we ook Cetesita terug te zien. Dus het drachtig teefje dat we gesteriliseerd hadden. We hebben haar dan terug kunnen nakijken. De wonde stond heel mooi, ze deed het goed. Ze zat een beetje apart in het asiel om een beetje te herstellen van haar operatie. Op voorhand hadden wij ook besloten van dit hondje willen we hier weghalen. We willen het afmaken, het verhaal van Cetesita. Dus we hadden vaccins mee, een chip mee. Dus we hebben ze volledig nagekeken, volledig in orde gezet. Want dit hondje gaat daar weg. Dit hondje gaat ter adoptie gesteld worden en gaat naar België komen uiteindelijk. Paco is een ontzettend warme man die met hart en ziel in zijn asiel staat. Hij heeft alles opgegeven om voor de honden te zorgen. Spijtig genoeg staat daar tegenover dat hij het bos door de bomen niet meer ziet door het tekort aan eten, door de schulden bij dierenarts, door dagelijks honden die aan hun poort gebonden zijn en die opnieuw binnenkomen, waardoor dat ze nooit minderen in aantal. Daarom was hij ook ontzettend blij met onze gift. We hadden 4 auto's vol met voeding bij, terwijl het asiel eigenlijk nog 1 dag eten had. Op dat moment. Muchas gracias. Es que medio año, niña. Es que no más medio año. Onze week met Dogs Behind Bars zit erop en dan gaan we met z'n allen nog iets drinken op een terrasje. En het is ook gewoon fijn om samen te zijn met Antonio de dierenarts, met Maribel die ons heel de week fantastisch heeft begeleid. En dan besefte ook wat voor een goed team dat wij zijn. Anne en Marie die zo als een tandem op elkaar zijn ingespeeld en die fantastisch werk leveren en heel zwaar werk moeten leveren gedurende heel de week. En Maribel en Nick die om een of andere gekke reden ongelooflijk goed klikken en zo'n goede verstandhouding hebben dat we maar een half woord nodig hebben om elkaar te verstaan. Afscheid nemen op het einde van zo'n geweldige week is altijd een beetje moeilijk. We weten dat we Antonio en Maribel achterlaten in een situatie die nog steeds voortgaat. Het is misschien een druppel op een hete plaat.
onze hulp Ginder. Maar toch hebben wij elke keer als we naar Ginder gaan een heel goed gevoel met al het werk en alle goede daden die we daar verrichten. Omdat we echt mensen een duw in de rug geven en mee vooruit helpen. Als kers op de taart hadden we 5 hondjes meegebracht van Spanje. 4 grote zijn meegevlogen in het ruim van het vliegtuig, eentje op onze schoot. En 5 gelukkige baasjes stonden ons op te wachten bij onze aankomst. Heel mooi om te zien, de honden blij dat ze eindelijk na zo'n lange reis uit hun kooien mogen. En de baasjes die ze in hun armen kunnen sluiten. Ik heb het zelf ook meegemaakt, dus ik weet wat die mensen voelen op dat moment. Een en al emotie om een nieuwe gezinslid in hun armen te sluiten. En het is een mooi einde van een mooi verhaal op zo'n week. 5 honden die niet achter tralies moeten opgroeien, maar die een warm nestje krijgen, een warme zetel thuis.